dit is ook toch gehersteld. Je ziet gewoon de naden er weer in lopen. Dus het leeft weer. Daar zie je in lopen. Hier staat nog een pijl van de eerdere bevingen, zeg maar. En hier is een voeg opnieuw weggevoegd. Maar je kunt zien dat hier alweer een naad tussen zit. En het hele kozijn, wat opnieuw geplaatst is. Dus hier kan er bijna vinger tussen steken. Ja, ik ben Sip Boutstra en ik woon hier 30 jaar. We hebben vanmorgen weer een hevige beving gehad. Een zware schok, zeg maar. En we hebben helaas weer nieuwe schade. In het verleden ook al een hoop schade gehad. Maar helaas, zoals je hier links boven het kozijn kunt zien, is niet heel duidelijk, maar er loopt een nieuwe scheur. Daar rechts boven het kozijn is een oude scheur. We kunnen een donkere voeg zien. Daar is een anker in geplaatst. Maar dat is dus weer nieuw. En zo zijn er diverse plaatsen rondom de Roning, dat ik gewoon weer nieuwe scheuren zie. Wat merkte u van de beving vannacht? Een zware schok, net of er een grote vrachtauto tegen je huis aanrijdt. Zo kan ik het beste beschrijven, denk ik. Ja, mijn vrouw heeft vanmorgen de vlag half stok gehangen, omdat ze wilde laten zien hoe kwaad ze was. Ik ben Gerhard Visker, coördinator bij de Groninger Bodembeweging. We staan hier in Westerwijdert. Zoals je kunt zien, het huis achter mij is recent afgebroken vanwege dat hij onveilig was. Er komt nu een nieuw huis. Vanochtend werd ik om 5:47 wakker met een enorme knal. Het huis ging heen en weer en op en neer. En alle ramen trilden, kasten trilden. Ja, het blijkt dus een beving te zijn van 3.4. Mensen zijn kwaad. Mensen zijn ontzettend kwaad. Het gaat maar door. Onze regering speelt met onze veiligheid. Ja, en wij vinden de gaswinning moet gewoon per direct stoppen. Maar dat is toch al gebeurd in deze omgeving? In deze omgeving, maar het is één grote gasbel. Dus als je de gaswinning op een bepaalde plek stopt, dan is daar een tijdje veilig. Maar na een bepaalde tijd, als die druk zich gecompenseerd heeft, dan heb je net zoveel kans op bevingen als elders in het gasgebied.